Witte mensen kassen, witte mensen, zwarte mensen kassen, zwarte mensen. Het lijkt wel of er geen enkele kruisbestuiving is. Ja. Camera loopt. Oké, ja. Ik ben Davy Rijs, ik ben actrice, maker en producent. En ik ben co-founder van Buddy Film Foundation. Je klinkt van lelijke kinderen! Jij gaat nooit geloven wat ik zojuist heb gezien. Hé, hey, are you in the last day? Serieus? Ken je die niet? Ik zweer het! The fuck was dat? Ik ben Annemieke van Vliet, ik ben producent bij Fiction Valley. Ik ben er. Je moet me vertrouwen. Je hebt misschien getuigen. Wie? Vroeger moest je niks hebben van die broer van je. Kijk je nu. Ik ga even uitleggen wat we gaan doen. Ja. Op tv en in films is er nog steeds geen gelijk speelveld tussen mensen van kleur en witte mensen. Davy heeft een fragment meegenomen. Dat gaan jullie straks kijken. En aan de hand van dat fragment gaan we kijken welke perspectieven er zijn. En ik hoop dat jullie daaruit een open gesprek kunnen gaan voeren. Waarin jullie dingen van elkaar kunnen leren en waarin wij ook dingen van jullie kunnen leren. Ja. When he first came into Forres, I dare say there was a certain amount of apprehension in him, wondering if he's going to be accepted. Because Forres can be very insular, it can be a very cut-off place. Well, a person that doesn't originally come from here is never exactly going to fit in the first place. There will always be that thing that they belong elsewhere. Ik vond het een heel mooi fragment om aan jou te laten zien, überhaupt voor dit gesprek. De film heet Botkin Ras, geregisseerd door Kawa Moderi. Dat is een Nederlandse filmmaker met Iraanse roots. En het gaat over een vreemdeling die een Schots dorpje binnenkomt. En het is een mix van docu en fictie. En iedereen heeft wel een ander idee over deze vreemdeling. En ik vond het wel een mooi symbool. Dit voorbeeld van waar ik zelf mee bezig ben. Met de stichting Buddy Film Foundation. Wat doen jullie precies? Wij helpen gevluchte filmmakers. Dus nieuwkomers, cast en crew. Dus mensen met een professionele achtergrond in film. Die gevlucht zijn. Dat kan uit Syrië zijn, Irak, Iran, maar ook Oekraïne. Die proberen we te begeleiden naar netwerk en werk. Ja, dat staat een beetje symbool, dit fragment, voor wat wij doen. Van een hele hechte gemeenschap, zoals de filmsector. En hoe kom je dan daar als buitenstaander binnen? Dat is moeilijk, dat klopt. Ik dacht wel meteen, ik wil de rest ook zien. Dus het is wel prikkelend. Maar ik dacht ook, nou ja, deze jongen zou ook Schots kunnen zijn, denk ik dan. Dus is het niet iets te overdreven dat mensen hun kind weghalen bij de supermarkt als hij twee flesjes ophoudt, wil je deze of deze. Maar ik weet ook niet wat daarvoor is gebeurd. Nee, dat klopt. Ik merk ook, we hebben bijna 200 verschillende mensen in ons bestand. En natuurlijk zijn er mensen die in een grote stad wonen of in een kleine dorp. En dat is ook wel heel erg wisselend hoe mensen op elkaar reageren. Dus het is niet altijd zo dat een grote stad superliberaal is. Nee, dat heb je wel gezegd. Dus ik ben gewoon benieuwd hoe jij dat als producent doet. En heb jij het gevoel dat jij in een bubbel zit of dat je daar nu juist uit aan het breken bent? Uiteindelijk zit natuurlijk in Amsterdam sowieso wel in een bubbel. En dan ook nog in onze eigen televisiewereld zitten we in een bubbel. Ik ben begonnen met Vechtershart. Dat is de allereerste serie geweest waarin we gewoon mochten casten wie we wilden. Dit is in 2014. Dat was echt een unicum. Dat je dacht, oh, we kunnen gewoon iedereen casten. Want vroeger werd er wel gezegd, ja, een zwarte acteur in de hoofdrol, dan raken we heel veel kijkers kwijt. Of, oh, je wil een serie met Marokkanen. Ja, we hebben eigenlijk al een serie die zich in de Turkse wereld afspeelt. Dus, en toen opeens deden we Vechtershart. En het gaat
over dat speelt zich af in de vechtwereld. Dus er was weinig keus. En eigenlijk was Vechtershart de eerste serie. Ik dacht, oh, zo kan het gaan. Maar ik vind nog steeds dat we in Nederland... we gaan er zo krampachtig mee om. Wat ik heel jammer vind. Want ik heb liever dat je af en toe iets verkeerd zegt... en dat je terecht wordt gewezen. Van nee, het zit zo in elkaar. Als dat je het niet doet of niks meer durft te zeggen... waardoor de discussie doodloopt. Kijk, in het begin heb je natuurlijk heel erg... als bijvoorbeeld het hele Zwarte Pieten verhaal. In het begin dacht ik echt... ja, nou ja, wat maakt het nou uit? En toen ongeveer 12 jaar geleden pakte ik de krant van de mat... en er stond een foto van een Zwarte Piet... echt zoals in mijn jeugd was, met grote ringen. En toen dacht ik opeens, what the fuck? Dit kan gewoon niet. Maar het komt wel totdat die discussie aangezwengeld wordt... waardoor ik opeens een soort aha-moment ga krijgen... als ik achteraf terugkijk op dingen. Ik heb een serie gemaakt in 2003, die zich afspeelt op Curaçao. De Erfenis. Dat ging over een witte familie op Curaçao. En die zijn er ook op Curaçao, witte familie. En de enige zwarte mensen in deze serie was de zwarte huishoudster. Mm-hmm. Met haar zoon. Dat zou ik nu nooit meer maken, denk ik echt van... En we dachten er helemaal niet over na. Maar ik was benieuwd, want nu hebben we het nu heel erg over natuurlijk op beeld. Ja, en achter daar... het scherm. Hetzelfde probleem. Ja. Heb je daar het gevoel van, oh, dat ga ik nu anders aanpakken? Of... Nou, dat willen we al jaren, maar je moet wel mensen hebben. Vrouwelijke DOP's zijn al niet te vinden. We willen het allemaal. Maar de Filmacademie, heb ik het idee, begint ook pas nu een beetje met... Maar dat is natuurlijk de Filmacademie, hè? Want daar komen natuurlijk mensen die zijn opgeleid vandaan. Ja, maar er zijn natuurlijk ook heel veel andere... Maar je bedoelt mensen die andere... gewoon van de set. Die gewoon. Ja, je hebt natuurlijk ook autodidacten die doorgroeien. Dus dat is ook heel erg van... Oh, die komen van de Filmacademie, dus die kunnen we nemen. Maar ik ken ook heel veel talenten buiten de Filmacademie om. Ja, dat klopt. Dat geldt natuurlijk ook voor producenten en UP's, maar ook regisseurs. Van, oké, ik werk altijd met deze vaste opstelling. Laat ik nou een gedeelte behouden en een ander gedeelte... dat ik gewoon met totaal onbekenden ga werken. Want de filmproductie is altijd heel erg spannend. Maar het gaat altijd om vertrouwen. Nee, dat klopt. Maar je hebt het al met regisseurs. Sinds Vechtershart heb ik... dat was voor mij echt het moment dat ik dacht... oh, wacht even, zo kan het ook. Ik heb heel erg gemerkt, ook omdat we Mokromafia doen en GM... witte mensen kassen, witte mensen, zwarte mensen kassen, zwarte. Het lijkt wel of er geen enkele kruisbestuiving is. En waardoor ik heel erg merk dat witte regisseurs... Dan moet ik echt zeggen, ja, maar we gaan wel divers casten. En dan krijg ik casting tapes terug, denk ik... nee, dat hadden we niet afgesproken. Wat je kent, daar wil je altijd mee verder werken. Dat proberen we ook met buddy filmcasting heel erg out of the box te denken. Of er staat bijvoorbeeld een man die heeft de leiding over een laboratorium. En dan zeggen we, ja, ik kan het geen vrouw zijn. Dus dat is ook inclusie, om op die manier gewoon andere zaken te benaderen. Maar als het iets heel persoonlijks is, snap ik... Dat het voor een maker heel erg lastig kan zijn om net daaruit te worden geduwd. Dat hebben wij ook met makers gemerkt, omdat wij ook juist... Dingen zijn lastig, maar als je dingen wil veranderen... Maar maak je daar dan een soort vereiste van of helemaal niet? Of zeg je, het is helemaal goed? Ja, natuurlijk wel. Want ik kan toch niet meer mezelf verantwoorden dan? Dat ik denk, oh, ik maak dus eigenlijk dezelfde dingen als 20 jaar geleden. Dat kan gewoon niet meer. Wat ik moeilijk vind, is dat nu natuurlijk iedereen... ook grote Amerikaanse streamers. Iedereen is natuurlijk bang om gecanceld te worden. Of daar commentaar op te krijgen. En dan heb je al snel het regisseur zeggen... oh ja, we moeten een diversiteitsvinkje hebben. Dus laten we dan weer zeggen... nee, daar gaat het niet om. We moeten op een bepaalde manier denken en casten. En als dat opgelegd voelt, dan is het maar zo. Want als we het... je moet om dingen te veranderen eerst dingen opleggen... voordat het automatisch gaat worden... Ik zie het alleen maar als iets positiefs, zo'n diversiteitsvinkje. En niet van, oh, dat moet. Maar dat is inderdaad, ik denk dat sommige witte makers dat kunnen voelen... of witte producenten, dat heel erg, dat precies zo maar heel moet, veel maar... ook niet, hè. Want ik zeg natuurlijk nu, ik vind dat er al heel veel veranderd is. En heel veel regisseurs gaan daar ook in mee, hè. En producenten en filmmakers. Omdat we ook merken hoe leuk het kan zijn als je gewoon out of the box denkt en anders. Maar werkt. Ik denk dat je ook nieuw publiek aanboort. Dus wij zijn al heel lang bezig met een grote speelfilm. Welkom in ontwikkeling. En ik wil gewoon dat het de eerste speelfilm wordt met Arabische ondertiteling. Bijvoorbeeld, er is een enorm publiek. Dus ja, dat weet ik. Dat weten wij natuurlijk de Mokromafia. Ja, dat krijg je ook weer een heel nieuw publiek krijg je daardoor mee.
En dat klopt. Maar heb je wel momenten gehad zelf dat je begin met het diversiteitsvinkje, dat je dacht, nou ja, wat een onzin, of dat heb je nooit gehad? Dan moet ik heel even nadenken. Ik weet dat ik het met... Bij een bepaald project dat je denkt, hé, moeten we dit nu ook hier met dit project zo gaan doen? Nee, ik vind het wel soms moeilijk. Ik kan het wel moeilijk vinden. Je wil ook geen whitewashing doen. Dat je denkt, oké, nou, dan zetten we daar maar iemand neer van kleur. Maar verder is het helemaal... heeft hij gewoon, is het toevallig maar geadopteerd? Weet je wel, ja, dat, wat ik nu heel vaak merk, hè, dat de hoofdrollen nog wit zijn. En dat de bijrollen, dus de aangeefrollen, vaak nog van kleur. Van, oh, dan hebben we het op die manier zo mooi opgelost. Maar het is juist heel erg prachtig om, kijk, bijvoorbeeld om het anders daarin te casten. Dat je juist die leads, dat daar veel meer diversiteit in komt. Dat je hoeft ook niet een hele uitleg te geven. Dat is ook vaak waar mensen ook vaak last van hebben, die script schrijven of regisseurs of producenten, die denken vaak van, oh ja, maar waarom staat die transgender nou achter de balie? Nou, die moet gewoon zijn huur betalen, snap je? Dus verder, al die backstories. Maar die backstories voel je heel vaak. Ja, maar dat kan. Erg. Maar wat doe je bijvoorbeeld als je een, daar ben ik dan, je hebt een gezin. Niemand is geadopteerd. Ik zou het liefst willen dat je gewoon door elkaar heen kon casten. Maar dat vinden dus mensen, kijkers, nog steeds heel moeilijk. Want die denken maar toch, ik denk dat. Ja, ik denk dat. Maar wordt daar dan onderzoek naar gedaan? Dat weet ik niet. Ja, maar dat ik denk dat gewoon een aanname is. Ik denk niet dat kijkers dat per se heel erg moeilijk vinden. Nee? Die denken niet van, oh, maar hoe kan, als hij dan zwart is en hij heeft een witte moeder en een Chinese vader, denk je niet dat ze denken, oh, niet zich geadopteerd natuurlijk. Nee, ik denk niet dat mensen zo denken. Wel. Ik denk het wel. Ik denk dat dit een aanname is en dat het gewoon moet worden onderzocht. Of dat het moet gewoon worden getest. Of dat dan echt zo is. Nou ja, kijk naar Bridgerton. Ja? Ik vond het geweldig hoe dat gecast is. En toch wordt het halverwege de serie uitgelegd. Dat vond ik wel jammer. Ik denk, waarom doen we dat nou? Dit is nou juist zo leuk. Nee, het is beter als het gewoon is. Ja, als het gewoon is. En als we dat nou langzaam gaan doen... Ja, dus die behoefte naar die backstory, daar ben ik wel een beetje klaar mee. Het is gewoon, hè, je hebt gewoon, als je, zeker als je bepaalt... Tuurlijk, soms kan het helemaal daarover gaan. Dan is het belangrijk natuurlijk dat je heel erg, hè, op culturele achtergrond let. Maar als het er helemaal niet over gaat, wat ontzettend veel Nederlandse films zijn... Zeker ook grote commerciële producties, ja, hè, over zwanger worden, trouwen op een eiland of noem maar dat op. Maakt echt helemaal dat niet je denkt, jongens, je kan er gewoon echt van alles en nog wat... van maken. Dus dat is gewoon interessant. Ik vind kijker opvoeden altijd heel erg klinken. Dat bedoel ik het niet. Ik moet zelf ook nog iedere dag opgevoed worden daarin. Maar het is wel dat als wij het niet veranderen, verandert er niemand het. Nee, dat klopt. Maar opvoeden is zo negatief. Het is denk ik gewoon meer inspireren. Dat denk ik. Maar dat is net woord. Als met Bridgerton. Ja. Dat mensen denken, oh, wat leuk. Wat leuk. Weer een heel andere blik. En het is ook tof als wij dat in Nederland zo kunnen doen. Ja, iemand komt ermee en die zegt, ja, ik heb altijd heel anders dingen gemaakt als regisseur. En nu wil ik toch veel meer diversiteit. En ik weet gewoon niet hoe dat moet. Nou, als iemand zo bij mij komt, dat is gewoon heel erg mooi. We zijn gewoon zoveel opener. We denken zoveel meer na. We vragen onszelf veel meer af dan we ooit deden. Als je bedenkt wat er vroeger gemaakt werd en wat er nu gemaakt wordt. Het is een wereld van verschil. Dus dit is nog maar het begin. Nou ja, ik hoop het. Ja. Het gaat de goede kant op in ieder geval, dus dat is fijn. Ik ga je bellen. Leuk. Dat gaan we doen. Zeker. Absoluut. Human.